Odi alasma grantangi, kulturu TV grantangi, dat me isa kasi baka futak na nga desma. En ik denk dat dat gebeurt vaker, want hoe abba informatie sowieso van nodig. Maar volgens mij bigi, Arkimang, zowel Abraliba, ala se tapse, mina wan ganga uma. En sami wan taki, mi wan verontschuldig me. Mi wan taki sami betaki over meneer Kensenhuis. Dat in our app. Toch? Mi wan leg des maar uit dat abe de wan momenti, alas ma abe swaki kanti, maar if je ontdekking denom, finish bigi voor een jaar verontschuldiging. Ik ga erom in even kort dat alasma en wachti tapa programma, den sma abra watra, den kaptein wachti, dat dokom in eter, dan panning, dan 1 minuut was attain, dat je bel me op, dat me moest bel de DC's. Once maar reageert, toen ik mevrouw Merkens, maar ik kan bel de DC. Dan me want tegen de arkima en dat na een foto zou we maken. Toch? Omdat me nou bevoegd voor bel de DC. Want de DC na arkimi. Want de op one man sa dit boven ding. Dus if I nak even tapa WhatsApp en bereik alles maar. Dus dat ding en if me kar meneer Kensen is een app, dan me beschadig een mooi vanning. Een scheppingsverhaal voor cadeau. Want aan een kiskesi, op kiskesi, maar olibisma zou moest roken, sweetie naar ons revi, en dan kan kar kiskesi. Dus, mij actie me verontschuldigen aan. En over wat misunderstanding met dit toe, voor DC, voor een kabinet, dat nou, want dit zijn niet toe, samen wel leg uit. You must sap you praise. If you sap that ana you lay, dan tak na mi de give our advies. Maar vast van je tak na mi, dat zelf at DC of met contact voor financiën, dat wat taki, ja wa high level. Dus we kan arki. Dus dat na sani, ama aan het DC, ik heb begrepen, hij is districtsecretaris. Dus dat me want trekken recht voor actorische happen.